Maar ik vind wel dat ik mooi bruin ben, hè. Ja, en dat is echt, je kunt niet doen een putje huren. Ik ben ook niet op vakantie geweest, naar een warm land of op wintersport geweest. Nee, dat is heel net. Maar we hebben tegenwoordig toe een zonnebank. Ik heb die bij ons van de bestuur gekregen, dat is eigenlijk een kerkbank. Maar ik heb die boet in den hoofd gezet, hè. En als nu de zon schijnt, is het een zonnebank, hè. Als het regent natuurlijk niet, dan is het een zibelbank. Maar voor mij echt, wie die zon scheen, ben ik gauw op die bank kon zitten. En toen werd ik zuur bruin. Dat werd zuur gepiet. Nou hebben we wel de mazzel dat we net boven onze hoofd hebben we zo'n gat in die ozonlaag zitten. Hè. Dus dat geeft met geweld. Dan moest nog oppassen dat ze niet verbrand stof. Had ik met de fluit van de fluitketel op de neus gezet. Hè. En wie deed begon te fluiten, wist ik dat ik bruin was. Hè. Maar dames en heren, hier wil je nu ook allemaal geer zo mooi bruin leren. Dan moet je net wie ik flink in de weer gaan met spuitbussen. En als je dat doet, dan zie je bezig met het milieu. En dan krijg je allemaal ook eigen gat. En als je dat bewust doet spuiten, dan zie je zelfs milieubewust bezig. En milieubewust bezig zien, dat moet bij onszelf beginnen. En we zijn toen zo heel lang milieubewust bezig. Zo gaan we al lang niet meer naar het huisje. We doen ons grote boodschap gelijk in de nemen van klein chemisch afval. En als hij dan opgehaald wordt, krijg je die van ons stank voor dank. Hè. En bij mijn neven, mijn buurman, die meent dat er ook verstand heeft van milieuzaken. Die komt vanmorgen naar buiten, had zich een plastic teut over de kop getrokken. Ja, zegt er, vanwege het milieu ben ik uitgeschreven met roken. Ik denk, trek ze een plastic teut over de kop. Het spaart een hoop geld, het spaart het milieu en ik heb het net zo benauwd. Ja, die meent, als hij wat huurt over regenwoud, dan meent hij dat over een politie gaat in de regenlup. Maar milieubewust, we zijn toen al heel lang milieubewust, want al papier, dat spaar ik de ganse tijd mond en dan zet ik de boete op de stoepbens in de mond en dan steek ik dat in brand. Want als dat niet dus wordt het opgehoord door een of andere vereniging en die geeft het papier weer naar een papierfabriek en die maken er niet papier van, ja, alsjeblieft, zijn de gang te komen. Nu nooit van even, hè. Leeg flessen en glazen zitten weer altijd neven de glaascontainer, want als ze die drinken goed vallen ze kapot en heet, dan nemen ze meer wat in. Ook een auto gebruiken we heel milieubewust, want als we ergens op bezoek gaan, bijvoorbeeld bij ons neven, dan laten we daar staan en gaan op de fiets. Hè. Ja, maar moeten we wel weer op bezoek, dan pak ik wel de auto en dan ga ik achter het stuur zitten, maar ik start niet de motor, maar mijn vrouw dood de wegen dan. Hè. Ze spaart ze niet alleen naar milieu, maar ook naar benzine. Maar het is wel gevaarlijk hier. Het is heel link om op zo'n manier auto te rijden, want dan hebben we zo'n lekker versje erin. En dan moet ik ineens bij een rood stoplicht boven op de rem gaan staan. En dan knapt mijn vrouw natuurlijk met zijn keer bezachter tegen de auto aan. Maar ik vind dat moest de over hebben voor een goed milieu. Zo'n deugdje in de auto. Dank u wel.